vraag ik uw attentie voor de generaal, Johannes van den Bosch. Majesteit, excellenties. Het zal u allen niet bevreemden als ik zeg dat de bittere armoede onder het volk het grootste probleem is van ons nieuwe koninkrijk. De armoede is een ingevreten kanker der maatschappij. De armoede is een belediging voor de soort. Ze knecht de man. Maakt hem tot een bedelaar. Rooft de trots. Als een sluipmoordenaar. Kijk, ik wil de armoede niet alleen terugdringen. Ik wil haar uitroeien. Ik zie geen heil in liefdadigheid. Dat leidt slechts tot arbeidsschuwheid en nog meer werkeloosheid. Alleen van de uitbreiding van de landbouw kunnen wij heil verwachten. Want er is nu te veel onbenutte arbeidskracht. En er is te veel onbenutte grond. Als nu die armen dat land zouden bebouwen, dan bewijzen zij de samenleving een dienst en kunnen zij tegelijk in eigen levensonderhoud voorzien. Een groter landbouwareaal zorgt voor meer voedsel en dus voor minder honger en gebrek. Prachtig gesproken. Er is alleen één probleem. De meeste paupers zijn van nature lui en niet in staat om te werken. Velen zijn noodlijdend, zeker, maar wel degelijk geschikt om te werken. En wat voor een besparing zou ons koninkrijk dit niet opleveren als al die werkelozen geen beroep meer hoefden te doen op de liefdadigheid. Uw bevlogenheid siert u, maar boer zijn ben je niet zomaar. Boer zijn is een vak. Een vak. En dus te leren. En wie betaalt die opleiding? Juist. Daar gaat het om. Het Nederlandse volk. Voor een stuiver per week kan men lid worden van de maatschappij van weldadigheid. En kan men onze armen uit de toestand van diepe ellende en daaruit spruitende zedelijke verbastering allengens opbeuren. En daarom, majesteit, verzoek ik u namens een aanzienlijk getal uw onderdanen en onder de bescherming van prins Frederik een maatschappij van weldadigheid op te mogen richten. Om zo aan de talrijke klassen van behoeftige ingezetenen arbeid te verschaffen. Een landbouwkolonie in Frederiksoord, die tevens een grote oefenschool wordt om zo de mens uit de dierlijke staat op te heffen tot zuivere zedelijkheid. Dank u wel. Bravo!